Feliz tarde, buon tarde na turhen na Aruba, estudiante nang, mayor nang, decana nang, e demais interessado que join ons AW. Bombini na een webinar die huisvesting in Nederland, studentenhuisvesting in Nederland. Nos ting guest speaker AW, dat die woningcoöperatie Duo. E door je zei, nos daarbij tene webinar AW na Holandês. De slides aan het Holandês, presentatie Holandês. E nós estamos pedindo também para turgente fazer uma pergunta seja no holandês of também na inglês. Dus nogmaals, welkom bij dit bijzondere webinar die wij vandaag verzorgen, het Arubahuis, in samenwerking met de woningcoöperatie Duo. We zijn heel blij dat Duo met ons samenwerkt om de informatie aan jullie te kunnen aanbieden. We zijn blij ook met de reacties van de aankomende studenten die zich hiervoor hebben aangemeld. We zien momenteel boven de 70 deelnemers. We verwachten veel meer. Dus hopelijk in de loop van de webinar kunnen wij meer mensen verwachten. Dus dit is webinar 3 van een serie van 3. Dus dit is de allerlaatste voor deze reeks. We hebben vorige week donderdag hebben wij webinar over studiekeuze gehad. Daarvoor op de dinsdag was dat over studiefinanciering. En vandaag gaan we het hebben over huisvesting. Zoals aangegeven, de presentaties zullen in het Nederlands worden gegeven. En de vragen via de Q&A-optie kunnen jullie zowel in het Nederlands als in het Engels stellen. En dan kunnen we er zeker van zijn dat jullie vragen zowel door het Arubahuis als ook door Duo kunnen worden beantwoord. Nou, wie hebben we vandaag als gastspreker? Ik haal even mevrouw Iris Visser erbij. Dan kan ze zich even voorstellen. Dag Iris, welkom. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Je bent van Duo, een van de bekendste, grootste studentenwoningcoöperaties van Nederland. Klopt. Ja, stel jezelf even voor en vertel ook iets over Duo. Ja, ik ben Iris Visser. Ik ben strategisch adviseur bij Duo. En Duo is inderdaad de grootste studentenhuisvester van Nederland. Er zijn natuurlijk ook commerciële huisvesters, maar wij zijn een woningcorporatie. Dat betekent dat wij heel betaalbare woningen hebben en dat alles helemaal netjes volgens de regels gaat bij ons. En wij zitten eigenlijk in vrijwel de hele Randstad en nog een plukje in het oosten van het land. Dus sowieso Delft, Den Haag, Leiden, Amsterdam zitten wij. Juist. Nou, heel fijn. En jullie focus zit echt op studenten. Dus studenten. Klopt, wij hebben 31.000 woningen voor studenten. Oké. Nou, hartstikke mooi. Zometeen meer. Je zal straks ook een presentatie verzorgen over wat Duo en de andere woningcorporaties allemaal te bieden hebben. En hoe het precies zit met het aanbod via de woningcorporaties. Ik zal even uitleggen wat wij gaan doen vandaag. We hebben heel veel gepland. Hopelijk kunnen we dat binnen een uur, hooguit 1,5 uur met jullie doornemen. We beginnen met de beginsituatie waar jullie nu staan op dit moment. Het is nu begin december. Dus het is heel belangrijk om even te inventariseren van oké, wat moet er vanaf nu tot bij aankomst in Nederland gebeuren? Hoe kom je echt heel goed voorbereid naar Nederland voor wat betreft de huisvesting? Wat is de huidige situatie in Nederland? Ik denk dat de meeste studenten daar heel veel informatie over hebben meegekregen via onze posts, maar ook via het nieuws. Wat zijn de stappen die je moet ondernemen? Wat zijn de verschillende opties? We hebben ook een aantal Arubaanse studenten aan het woord via filmpjes vandaag. De do's en don'ts, de belangrijkste informatiebronnen. Even een toelichting over de rol van het Arubahuis en de mentor, zodat dat ook heel duidelijk is naar iedereen. En we hebben nu de Q&A staan aan het eind, maar in principe kan dat gedurende de hele presentatie kunnen de vragen gesteld worden.
Ehm, Bij punt 8 wordt ook verwezen naar de mentoren. We hebben vanmiddag, moet ik zeggen, ook een aantal mentoren die met ons deelnemen. En die zullen na afloop ook even in beeld komen om de specifieke vragen die jullie hebben voor de verschillende regio's. Zij kunnen daar ook informatie over geven. Waar sta je nu? We beginnen eventjes met een quiz. Om ook voor ons een beeld te krijgen van de beginsituatie van jullie. Ik zal even de Mentimeter erbij halen. Ik wil iedereen vragen, voor als je op de laptop zit of op een computer, of je naar menti.com kunt gaan. Dus een nieuwe browser openen. Op de mobiele telefoon, op de cellulair is het iets lastiger. Maar graag of je naar menti.com kunt gaan en je kunt de code 26 22 45 9 intoetsen. Het staat helemaal boven hier. En de eerste vraag die wij willen stellen is: in welk jaar ben je van plan om naar Nederland te gaan voor je studie? Is dat volgend jaar augustus? Is dat in 2022? Of je weet het nog niet zeker. Dus het is nog niet helemaal zeker wanneer je van plan bent om naar Nederland te gaan. Nou, tot nu toe de overgrote meerderheid is van plan om komend jaar naar Nederland te gaan voor de studie. We hebben een paar die pas in 2022 van plan zijn om te komen. Nou, heel fijn dat jullie ook erbij zijn, aangezien hoe vroeg je begint met de voorbereiding, des te beter. Maar Iris, we kunnen zien dat de populatie, de overgrote deel, komt komend jaar. Zijn ze nog op tijd om huisvesting te regelen? Nou, dat wordt al spannend. Ik hoop dat van die tot inmiddels 42 mensen die hebben gezegd dat ze komende augustus komen, dat een deel van hen zich al heeft ingeschreven bij Room om huisvesting te vinden. En verder, als nog niet de studentenaantallen helemaal aantrekken door corona, dan zou dat misschien kunnen helpen voor deze studenten om een kamer te vinden. Juist. Nou, die vraag stellen we ook. Dus we gaan naar de volgende vraag. Ik merk dat we intussen 91 deelnemers hebben, dus die zullen nog op Menti hun antwoorden aan het intoetsen zijn. Maar we gaan verder naar de volgende vraag. De volgende vraag is: heb je al enige kennis over huisvesting in Nederland? Bijvoorbeeld, heb je al online gekeken of heb je met andere mensen hierover gehad? Of ben je helemaal blanco? Dus dit is echt de allereerste keer dat jij informatie krijgt over hoe het zit met huisvesting in Nederland. Oké. Nou, een paar helemaal niet. Hopelijk zijn deze de mensen die pas in 2022 komen. Maar de meesten hebben zich al geïnformeerd hoe het zit. Maar de vraag blijft: hebben ze ook daadwerkelijk al stappen ondernomen? Want één ding is oriënteren online. En de mensen vragen hoe het zit. En punt 2 is daadwerkelijk je inschrijven, aanmelden bij de verschillende instanties. En die vraag stellen wij ook. Oké. De volgende vraag. Heb jij je al aangemeld of sta je al ergens ingeschreven op één of meerdere websites voor een woonruimte? En dit is helemaal niet verwijtend bedoeld. We zijn sowieso heel blij dat jullie aan dit webinar deelnemen. Dus dat betekent dat jullie al initiatief hebben genomen om meer informatie te krijgen. En dat jullie hier serieus mee bezig zijn. Maar dit is wel, toch een situatie waar wij rekening mee moeten houden. De helft heeft, ongeveer de helft staat al ingeschreven. En de helft niet. Ja, en die andere helft gaat het gewoon meteen na de webinar doen. Ja, dat is zeker een vereiste.
Ja, oké. Ja, want normaal gesproken rekenen we, dat zul je straks ook even toelichten, Iris, maar normaal gesproken rekenen we altijd een jaar van tevoren, toch? Klopt. Ja, Ik dat zal is er net straks meer over vertellen. juist. Oké. Het gaat echt gelijk op Ja. bij deze vraag. Oké. Nou, en nog een belangrijke vraag. Heb je momenteel familie of vrienden in Nederland die jou eventueel zouden kunnen helpen bij het vinden van een kamer? Of bijvoorbeeld met advies. Of zelfs ook bijvoorbeeld als het nodig is dat jij bijvoorbeeld iets moet gaan bezichtigen, et cetera. En we zien dat toch heel veel mensen familie en vrienden in Nederland hebben. En een paar die zitten helemaal in een eentje. Nou, gelukkig hebben jullie ons van het Aruba Huis, maar ook Duo voor de nodige informatie en advies. Dus je staat er niet helemaal alleen voor. Maar ik moet wel zeggen, het scheelt wel als je familie of vrienden hier hebt die het systeem goed kennen en die ook een handje kunnen helpen bijvoorbeeld als nodig is. Oké, en de laatste vraag. Stel dat je nu zou moeten kiezen, of voor degenen die al hebben gekozen, in welke studiestad overweeg je om te gaan wonen? En bij deze vraag kun je in principe twee steden intoetsen. Je kunt de top 2 die jij nu overweegt intoetsen en dan kunnen wij uiteindelijk zien welke tot nu toe de meest populaire studiesteden zijn. Of in ieder geval de steden waar jullie overwegen om te gaan wonen. Want er is ook een verschil tussen studiestad en woonstad. We hebben veel mensen die niet in de eigen studiestad wonen. Ook al is dat wel heel fijn dat je gezien de reistijd, et cetera, dat je dan dichter bij je school zit. Maar dat is niet automatisch, zien we vaak bij studenten. Oké. We zien Den Haag, Rotterdam, Nijmegen, Utrecht, Leiden. Nou, leuk. Nou, Ook Leeuwarden, daar kom ik vandaan. is dat zo? Ja, daar woon ik al 13 jaar niet meer, maar daarvoor Nou, wel, nou, 18 jaar. met Leeuwarden moet ik zeggen, tot nu toe is dat vrij goed geregeld. In ieder geval voor de studenten die van plan zijn om naar NHL Stenden te gaan studeren. Omdat zij daar via de school huisvesting Ja. in aanmerking kunnen komen voor huisvesting. Maar dat is niet voor alle studiesteden zo. Maar ja, dit is een bekend beeld. We zien Nijmegen steeds meer opkomen, want we merken dat de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen steeds meer in trek is bij onze studenten. Ze zijn ook veel actiever geworden de laatste tijd op het eiland met de werving. Maar ja, Rotterdam en Den Haag, de Randstad, dat blijft wel altijd in trek. En jullie zijn actief met name Den Haag, Delft, Leiden en Amsterdam. Klopt, ja. Ja. Okay. En in Rotterdam zit een collega-corporatie van ons en in Utrecht ook. In Nijmegen ook, maar die werkt wat anders. Die werkt met loting voor Klopt. kamers. Dus voor de mensen die naar Nijmegen gaan, zoek dat even goed uit. Juist. Ja, daar zullen we straks ook even over hebben. Nou, heel interessant om te zien. Sowieso de beginsituatie van onze studenten. Maar ook waar zij van plan zijn om te gaan studeren. We gaan verder met de slides. Het belang van huisvesting. Ja, we kunnen dit niet voldoende onderstrepen waarom dit zo belangrijk is om dit tijdig te regelen. Omdat ten eerste het zorgt voor je goede start van je studiejaar en je studententijd in Nederland. Het is en blijft een eigen verantwoordelijkheid van de studenten. In vergelijking met bijvoorbeeld Curaçao. Wij beschikken niet over kamers. Dus de student moet zelf kamer een eigen woonruimte regelen. En als je niet tijdig begint, dan wordt het heel lastig. Geen woonruimte en geen officieel woonadres, dat zien we vaak helaas nog te vaak voorkomen. Betekent geen inschrijving bij de gemeente, geen BSN-nummer om je zaken hier in Nederland te kunnen regelen, geen OV-kaart om mee te kunnen reizen en op den duur ook problemen met Duo. En het zorgt voor ontzettend veel stress. We merken dat je door het niet hebben van een eigen kamer of woonruimte,
je hebt te maken gewoon met een valse start hier in Nederland. En dat is jammer, want we willen dat iedereen tegen 1 september al helemaal gesetteld is. En dat de studenten zich volledig kunnen concentreren, focussen op een nieuwe studie. Dat is het uiteindelijke doel. Wat is de situatie in Nederland? Dan moet ik zeggen dat dit zijn allemaal voorbeelden uit vorig jaar en de jaren daarvoor. De situatie met corona is toch enigszins veranderd, maar nog niet helemaal. We hebben nog steeds te maken met een groot tekort aan studentenkamers in Nederland. Maar dus dit soort advertenties, berichtjes van studenten, kom je nog heel vaak tegen in de supermarkt, overal. En ook online in verschillende groeps. Maar om jou om de studenten en de ouders een indruk te geven van hoe het zit met kamers in Nederland, willen we even een korte film laten zien. Om te zien wat voor gigabedragen er tegenwoordig worden gevraagd aan studenten, hoef je maar even online te kijken. Amsterdam spant daarbij wel de kroon. Hier een kamer van 15 vierkante meter voor bijna €700. Deze is slechts 6 vierkante meter, €675 en de slaapbank past er net uitgeklapt in. En deze 10 vierkante meter, €800 per maand. Ik heb de laatste 3-4 maanden al echt meerdere malen mails gestuurd. Ik denk wel meer dan 30. En niet iedereen reageert. Dus ook nog wel een beetje vervelend. Niet echt heel motiverend. Maar je moet toch iedere keer de moed blijven zoeken om toch door te gaan. En uiteindelijk vind je wel een kamer. Maar dat is bij jou nog niet gelukt? Nog niet, maar we hebben de hoop nog niet opgegeven. Ik begrijp het wel, maar ik vind het toch jammer hoe het zit nu met die huisbaas in Amsterdam. Dat ze de hoofdprijs vragen en als je niet goed genoeg bent, voor jou een ander, want er is genoeg aanbod. I haven't been lucky enough to find a room of my own, so this is a good enough temporary option. Er zijn in totaal 3 tenten. Een mannentent, een vrouwentent en een gemixte tent. En voor zo'n slaapplek betaal je per week €87,50. Veel privacy is er, zoals je ziet, niet. Als je naar het toilet wil of wil douchen, moet je naar de naburige sporthal. En nog veel erger, er is geen elektriciteit. Dus je telefoon opladen, dat lukt helaas niet. So happy that Iris could offer me a couch. I don't care how, but it's only I have a room over my head, so I'm really happy for that. Nou, Iris, bekende beelden? Ja, helaas wel. Vooral begin van het studiejaar is er de bekende student intent, omdat iedereen dan tegelijk een woning nodig heeft. Je ziet vaak dat later in het studiejaar het wel wat makkelijker lukt om kamers te vinden. Maar als je dus van ver weg komt en meteen in augustus of september een kamer nodig hebt, zoals heel veel mensen, dan moet je echt op tijd gaan zoeken. Ja. Nou, we laten de beelden zien. Natuurlijk om jullie een beetje te laten schrikken. En om de situatie heel duidelijk en inzichtelijk te maken voor aankomende studenten. Dat het niet makkelijk is, onderschat het niet. Denk niet van, hoe moeilijk zou het kunnen zijn, want op Aruba is het heel makkelijk om aan een woning of appartement te komen.
Dat is in Nederland toch anders. En daar hebben niet alleen de internationale of de buitenlandse studenten er moeite mee, maar zelfs de Nederlandse studenten. Ik zie al verschillende vragen binnenkomen. Die zullen we straks ook beantwoorden. Wat zijn de stappen die je moet nemen? Nou, dit hebben wij op een rij gezet. Nogmaals, het varieert heel erg per regio, per studiestad waar je gaat wonen, welke aanbieders er zijn en welke regels van toepassing zijn. Maar over het algemeen is het heel belangrijk om tijdig goed te oriënteren online naar de verschillende opties in de studiesteden die je overweegt om te gaan studeren. We snappen dat sommige studenten of leerlingen nog niet een keuze hebben gemaakt. Dus vandaar dat je je breed moet oriënteren naar alle mogelijke opties. En doe dit ruim een jaar van tevoren, is het advies. Neem goed kennis van de procedure, regels, deadlines van elke optie. Want die kunnen sterk van elkaar verschillen. En neem actie en schrijf je in op tijd via de verschillende aanbieders online. En schrijf bij verschillende instanties. Stel dat je nog niet een keuze hebt gemaakt voor een studiestad of voor een bepaalde onderwijsinstelling. Ook als je straks voor een numerus fixus opleiding gaat aanmelden, zorg dat je een plan B hebt. Want stel dat je uitgeloot wordt of dat je uitgeselecteerd bent voor je nummer 1 keuze, dan moet je ergens anders aan de slag. Dus dan moet je niet vergeten om dan ook voor huisvesting dat te doen. En blijf je inschrijving monitoren. Je bent zelf verantwoordelijk om uiteindelijk te reageren op kamers en om je inschrijving goed bij te houden. Wat zijn de opties? We hebben vandaag Duo Iris van Duo met ons. Nou, een van de bekendste en grootste studentenwoningcorporaties in Nederland. Nou, we hebben meerdere woningcorporaties en dat staat ook op nummer 1 op onze lijst. Want wij adviseren alle studenten om zich in te schrijven via een van de bekende woningcorporaties. Je kunt ook studentenwoning krijgen via je onderwijsinstelling, maar dit varieert ook sterk op basis van het beleid van de instelling als studenten van Aruba hiervoor in aanmerking komen. Je kunt ook woonruimte regelen via makelaar of bemiddelingsbureau. Je kunt een woonruimte krijgen ook via particuliere aanbieders online via verschillende platforms. Of je kunt ook woonruimte regelen via familie, vrienden of kennissen. Op alle 5 opties gaan we even de voor- en na toelichten. En straks bij woningcorporaties zal Iris ook meer vertellen over wat zij precies aanbieden en wat zij doen. Studenten wonen via woningcorporatie. Nou, inschrijving gaat online. Er is vaak wordt er gevraagd naar een bepaald inschrijfgeld dat je moet betalen. Er is bij bepaalde aanbieders een voorrangsregeling voor studenten uit het buitenland of een reisurgentie, afhankelijk van de afstand van waar je zit. Maar dit verschilt heel erg per organisatie. De kamers worden toegewezen op basis van inschrijftijd, wachttijd. Dus hoe langer je ingeschreven staat, hoe meer kans je maakt op een kamer. Op basis van loting. Iris had het al over de aanbieder in de woningcorporatie in Arnhem en Nijmegen, SSHN. Die doet het sinds vorig jaar op basis van loting, een loterij. En je hebt ook op basis van hospiteren. Cooptatie, of in het Engels wordt het ook vote-ins genoemd. Veel studenten weten niet wat hospiteren precies inhoudt. En hoe dat eruit ziet en hoe je precies aan een kamer kunt komen via hospiteren. We hebben een kort filmpje om ook, zodat je een indruk kunt krijgen van hoe dat eruit ziet hier in Nederland. Het studiejaar is alweer een aantal weken begonnen hier in Enschede, maar nog niet alle studenten hebben een kamer. In dit studentenhuis zoeken ze nog een nieuwe huisgenoot en dat doen ze vanavond met een zogenaamde hospiteeravond. Ik ben benieuwd. En jullie waren al even bezig, hoorde ik, met zoeken. Hoeveel aanmeldingen hebben jullie gehad? Ruim Kamer? 70. Ruim 70 Ruim 70 aanmeldingen, ja. En hoe heb je daar dan een selectie in gemaakt? Gekeken naar de interesses van die persoon. Heeft diegene een leuk berichtje geschreven, ja of nee? Nou oké, komt hij eerst op de ja-stapel. Zo niet, hup, meteen naar nee. En van de ja-stapel hebben we uiteindelijk 6 mensen uitgenodigd. Laten ze eerst iets over zichzelf vertellen. Hoe komt diegene over? Hebben we het idee dat diegene bij ons past? Nou, we zullen ook zelf een verhaaltje over onszelf vertellen. Want diegene moet natuurlijk ook leuk vinden bij ons. Als diegene denkt van nou, stelletje saaie mensen. Dat weet ik niet. Maar dan, ja, matcht dat gewoon niet.
Dit is de kamer waar het over gaat. Kijk, ook even goed om te zien. Het is een hele fijne kamer. Je kan er heel veel dingen mee. Deze kamer in Zuidoost van 12 vierkante meter, die €440 per maand moet kosten, leverde meer dan 50 reacties op. Ik heb ook oprecht berichten gehad van mensen die zo'n beetje aan het smeken waren om hun de kamer te geven. Dat is gewoon, dat is heel lastig, want ik weet ook niet zo goed wat ik daarmee moet. Maar ook omdat je het iedereen gunt. Omdat je iedereen het gewoon gunt om een fijne studieruimte te hebben. En net zo'n fijne kamer als wij hier. Maar wij hebben nu maar eenmaal 4 kamers en niet 60. Wie de kamer wil hebben, zal zich eerst moeten bewijzen op een zogenoemde hospiteeravond. Op zo'n avond moet je als woningzoekende de bewoners ervan overtuigen dat jij de beste nieuwe huisgenoot bent. Wat verlangen jullie van een nieuwe huisgenoot? Wij vinden het heel erg belangrijk dat iemand het fijn vindt om het gezellig te hebben met ons, zeg maar. Om zo nu en dan een keer samen te eten. Maar wij vinden het ook heel erg belangrijk dat iemand het ook fijn vindt om op zichzelf te zijn. Want wij vinden het zelf ook heel fijn om gewoon op onszelf te zijn en onze eigen plek te hebben. Hoi, kom binnen. Hoi. Hoi, Dionne. Leuk dat je er bent. Het is nogal een probleem, hè? Een huis vinden in Amsterdam, zeker als student. Hoe ervaar jij dat? Ik heb denk ik wel 100 mailtjes of zo de deur uitgegooid. En ik heb best wel veel reacties gehad. Ik heb ook eerst een kamer gehad, maar ik ben best wel kieskeurig in een kamer, dus die heb ik afgezegd. Kieskeurig, dat kan je toch eigenlijk helemaal niet zijn op dit moment? Ja, nu niet meer, maar het was ook in het begin van juli. Dus nu is het gewoon wat vrijkomt, neem ik. Want maandag begint school en ja, hopen dat je gekozen wordt. Yes. Dit is allemaal pre-corona-tijd. Ik zag de mensen handjes schudden en hele grote groepen op elkaar op hospiteeravond. Ik neem aan dat dat heel anders eraan toe gaat op dit moment. Ja, hospiteren gaat bij ons nu grotendeels online. Oké. Dus via Zoom bijvoorbeeld. Ja, dus dat is wel een voordeel voor onze studenten, Zeker, zeg maar. ja. Want een van de nadelen van het hospiteren systeem hebben wij hier staan, is dat het in de meeste gevallen niet in het voordeel is van buitenlandse studenten, omdat zij niet fysiek aanwezig kunnen zijn. En vaak gaat de voorkeur ook afhankelijk van de samenstelling van de groep naar een Nederlandse student. Daar moeten we ook heel eerlijk in zijn. Onze studenten worden vaak geconfronteerd dat toch een bepaalde voorkeur is van de groep. Dus wij stimuleren de studenten van oké, geef niet op, sluit die optie niet helemaal uit, maar zorg dat je ook ingeschreven staat, dus op basis van wachttijd, loting, etc. En hospiteren is ook een mogelijkheid, maar realiseer je dat dat heel veel inspanningen zal vragen van jou. De voordelen van een woning via een woningcorporatie: betaalbare prijs, betrouwbaar. Het zijn betrouwbare partners, betrouwbare partijen. Huisvesting op basis van een campuscontract, dus zolang je student bent of voor een bepaalde tijd, allebei. Reisurgentie, voorrangsregeling, bepaalde aanbieders. En bepaalde aanbieders of bepaalde studentenwoningen hebben ook speciale voorzieningen voor studenten. Er is een groot tekort, dus er is heel veel vraag en dat is gelijk ook een nadeel. Dus vandaar dat de wachttijd ook behoorlijk kan oplopen. Niet tijdig inschrijven betekent minimale kans op een woonruimte. En zoals ik net zei, ja, hospiteren blijft een challenge voor onze doelgroep. We hebben verschillende aanbieders en Duo is daar één van. We hebben op onze site, zullen we straks ook laten zien, de aanbieders per regio. Die je straks ook kunt opzoeken. Maar we hebben vandaag Iris van Duo die ons meer informatie gaat geven. Met name over Duo en het platform Room. Yes. Yes. Ik zat net een antwoord te typen op een van de vragen. Oh, Maar ja, daar stop ik even mee. Ik zie heel veel vragen, inderdaad. Ja. Ik zal waarschijnlijk een paar dingen zeggen die James ook al heeft gezegd. Maar het is zoveel informatie, dus om iets 2 keer te horen is waarschijnlijk niet heel erg. Dus als jij hem door wil klikken. Yes. Wij zijn dus de grootste studentenhuisvester van Nederland, van de corporaties. Daarnaast na ons is SSH de grootste en die zit dan in ongeveer alle steden waar wij niet zitten, zoals Utrecht en Groningen, Zwolle. Daarna zijn er nog een paar andere partijen.
En met al die partijen werken wij eigenlijk ook wel samen. Dus daar kan ik jullie ook wel een beetje over vertellen. Wat misschien in eerste instantie goed is om te weten, hè, wat voor soort woningen hebben wij en de andere corporaties nou? Wij hebben zowel zelfstandige als onzelfstandige woningen. En zelfstandig, dat betekent dat je je eigen keuken en badkamer hebt. Dus dat zijn meestal studio's en soms meer kamerwoningen, maar meestal is dat een studio van bijvoorbeeld 25 vierkante meter. En onzelfstandig, dan heb je gewoon echt een kamer, een slaapkamer. En dan deel je de keuken en soms ook de badkamer, die heb je soms wel zelf, die deel je dan met huisgenoten. En dat kan dus echt zijn met 1 of 2 andere huisgenoten, of het kan een gang met z'n 14 zijn. Dat zie je altijd in de advertentie. De zelfstandige woningen die worden door ons en bijna alle corporaties aangeboden op basis van wachttijd. Dus dat is als je hebt ingeschreven bij Room of het andere platform waar je moet zijn voor die corporatie, gaat dat op basis van inschrijfduur. En de onzelfstandige kamers gaan soms ook op inschrijfduur, maar dus ook vaak volgens hospiteren, waar jullie net al wat over hebben gezien. Daar zal ik zo nog wat meer over vertellen. Wij hebben ongeveer 50-50 zelfstandige en onzelfstandige woningen. Als je kijkt naar wat het kost, je zag net al wat prijzen voorbij komen van de particulieren. Bij ons is het wat goedkoper. Onzelfstandig, dat is tussen de 250 en de 500 euro per maand. Dat hangt heel erg af van hoe groot de kamer is. Die gaan echt van 8 tot 30 vierkante meter zo ongeveer. En bij ons zit bij die prijs dan altijd gas, water en licht. En meestal ook inboedelverzekering en internet en dat soort dingen zit er allemaal bij in. Dus voor die prijs ben je zo goed als klaar. Zelfstandige woningen die zijn ietsje duurder. Die zijn tussen de 400 en de 600, 650 euro per maand bij ons en bij andere corporaties. Maar belangrijk is dat je bij zelfstandige woningen vanaf je 18e recht hebt op huurtoeslag. Daardoor kan je echt 200 euro per maand terugkrijgen. En moet je wel even opletten, je kan een proefberekening maken bij de Belastingdienst dat je inderdaad dat krijgt voor die specifieke kamer. Als de huur te hoog is, krijg je geen huurtoeslag. Maar waar het op neerkomt is dat dus een zelfstandige woning vaak uiteindelijk goedkoper is dan een onzelfstandige. Wat echter ook wel goed is om jezelf af te vragen, je moet gewoon een kamer vinden natuurlijk, maar als je op tijd hebt ingeschreven en je hebt de keuze, denk er even over na wat bij je past. Want zelfstandig kan heel fijn zijn, je hebt alleen maar je eigen troep, je hebt een rustige studieplek, maar onzelfstandig kan ook heel leuk zijn, omdat je dan met huisgenoten woont en wat makkelijker mensen leert kennen in Nederland. Dat was deze. En als jullie vragen hebben ondertussen, gooi ze allemaal in de Q&A, zou ik zeggen. Ja. Zo straks zag je al in beeld een tekort van 40.000 studentenwoningen, maar volgens de laatste monitor is dat tekort 22.000 studentenwoningen. Als je kijkt, er zijn nu ruim 700.000 studenten in Nederland. En in 2027 zijn dat er ongeveer evenveel. Dat groeit niet zo. Maar wat je wel ziet is dat het aantal internationale studenten gaat groeien. En bij internationale studenten of studenten van ver, ook Nederlandse studenten van ver, geldt natuurlijk voor dat die allemaal in augustus of september een kamer nodig hebben. Die kunnen niet nog even met de trein op en neer vanaf papa of mama. Die hebben allemaal tegelijk een woning nodig. Dus die groei van die internationale studenten betekent wel dat die druk in augustus nog hoger wordt en dat het dus belangrijk is om echt op tijd te gaan zoeken. In 2027, ik zie daar een typfoutje staan, maar dan hebben we nog steeds een tekort van 15.000 studentenwoningen, verwachten we. Nou, hoe vind je dan een kamer? Dan gaan we naar de volgende. Dit heeft James had ook al even genoemd. Je hebt de optie om een kamer te krijgen via je onderwijsinstelling. Zoals James ook al aangaf, kan dat niet bij alle onderwijsinstellingen. Dat is namelijk omdat sommige onderwijsinstellingen zeggen van ja, jullie komen uit het Koninkrijk, jullie zijn geen internationale student, jullie hebben hier geen recht op. Is een beetje flauw, want jullie komen wel van heel ver weg en hebben wel die kamer nodig, maar dat is hoeveel onderwijsinstellingen ernaar kijken. Ook als je via je onderwijsinstelling dit wel kan regelen, is het belangrijk om te weten dat deze kamers vaak maar voor een jaar zijn. Dus het is vaak dan voor de eerste opvang en daarna moet je alsnog zelf een kamer zoeken. Juist. Mag ik daar een vraag over stellen, Ja. Iris? Want
in geval van de studenten die via jullie, tenminste in de regio komen, dus Den Haag, Delft, Leiden en Amsterdam. Ik weet niet of het voor Amsterdam geldt, maar dan is die voorrangsregeling voor Arubaanse studenten van toepassing, toch? Ja, maar daar kom ik bij de daar kom volgende je op slide. terug. Oké. Ja. Want, hoe heet het? Want we zien studenten dan gelijk voor die optie van de onderwijsinstelling gaan, terwijl ze voldoende inschrijftijd hebben. Dus Precies, als je dat dat is- zou willen toelichten, Ja, precies. We kunnen wel naar de volgende dan inderdaad. Want kijk, wat je dus ook kan doen. Kijk, je kan dus via je onderwijsinstelling in sommige gevallen een kamer vinden, maar dat is dus maar voor een jaar. Wat je ook kan doen, is zelf een kamer zoeken via Room. Nou hebben we net natuurlijk gezegd, je moet je echt heel op tijd inschrijven, want de wachttijd is heel lang, zeker in de Randstad. Maar Duo heeft een voorrangsregeling voor internationale studenten en daar vallen jullie bij ons wel onder. Dat betekent dat wij op specifieke complexen een voorrang hebben. En dat kan je zien in de advertenties. En James heeft daar ook allemaal informatie over. Die deel jij volgens mij ook elk jaar met de aankomende studenten. Dus dat is goed om op te letten. Wat sowieso ook belangrijk is om te weten is, ik noem steeds Room. Misschien denk je, wat is Room? Room is het platform waar Duo mee is begonnen. Dus wij bieden daar onze woningen op aan. Ons idee was echter dat we heel veel woningen daarop krijgen. Zodat studenten eigenlijk zeg maar op één plek hoeven in te schrijven. Dus we hebben nu Idealis, hebben we er ook al bij aangesloten in Wageningen. En in januari komt SSH erbij, die dus in Utrecht en Groningen zit onder andere. En er komt nog een partij uit Groningen bij. Mooi. Zo hopen we dat er steeds meer bij komen. Dus sowieso je op Room inschrijven is heel verstandig voor de meeste mensen. Want daarmee hebben we nu al, straks al 2/3 van de Nederlandse studentensteden, die zitten daarbij. Oké. En niet al die partijen hebben die voorrangsregeling die ik net noemde. Die is echt specifiek van Duo. Dus ja, goed om daar goed in de advertenties te kijken voor welke woningen dat geldt. En voor studenten die overwegen om bijvoorbeeld naar Utrecht te studeren, als ze al ingeschreven staan op Room, geldt dat straks ook voor als ze SSH bijkomen? Ja, dat geldt straks ook. Dan kunnen ze, SSH die gaat ook via Room het aanbod aanbieden. En dan word je gewoon, als je op hun aanbod reageert, word je daarna naar hun doorverwezen. Duidelijk. Maar dat komt allemaal op één plek. Yes. Ja, op Room staan ook de advertenties voor het hospiteren, waar we het net al over hadden. Ja, zoals James ook al aangaf, zijn studenten, internationale studenten, die zijn vaak in het nadeel hierin. Dat is ook heel vaak vanwege de taalbarrière, dus dat geldt dan nu wat minder. Maar dan nog zien we inderdaad dat het voor jullie dan lastiger is. Nou, dat vinden wij natuurlijk als Duo niet oké. Dus daarom starten wij ook komend jaar nog een paar pilots, een paar projecten waarbij sommige mensen verplicht dan iemand van ver weg moeten instemmen. Dus nou ja, dat zijn we nu allemaal aan het uitrollen, maar er komen in elk geval meer kansen om ingestemd te worden ook. En als ik daar meer over weet, zal ik die informatie allemaal met James delen en dan komt dat hopelijk ook bij jullie terecht. Zeker, mooi. Ja, hoe meer opties, des te beter. Dus we Precies, proberen alle opties open te houden. Oké. Ja, dus de belangrijkste boodschap die we hier de hele tijd meegeven is, schrijf je vooral op tijd in. Je kan je bij Room vanaf 16 jaar inschrijven. Op dit moment kan je alleen nog maar de betaling doen via Ideal, waar je een Nederlandse bankrekening voor moet hebben, of via creditcard. Dus als je die niet hebt, kan je die hopelijk van iemand lenen. Er komt binnenkort nog een extra betaalmethode bij, waardoor je ook met de betaalmethode van je Arubaanse bank kan betalen. Maar helaas is dat nu nog niet af. Ja, want die feedback krijgen we wel soms, dat bepaalde studenten niet over een creditcard kunnen beschikken. Nee, inderdaad. precies. Dus daar wordt aan gewerkt. Maar helaas, kijk, ik zou zeggen, schrijf je zo snel mogelijk in. En helaas kan dat nu nog niet. Dus ik hoop dat je dan, dat jullie daar een oplossing op kunnen vinden. Volgens mij waren dat de slides, Yes. Iris. Nou, heel erg bedankt voor je bijdrage. Je blijft nog even online met ons. Ja, ik zal nog even wat vragen beantwoorden. Ja, dus ik zou zeggen tegen de leerlingen en de ouders die meedoen,
grijp de kans, maar benut de mogelijkheid nu dat Iris erbij is om de vragen te beantwoorden. Stel je vraag via de Q&A en die kunnen dan ook via de Q&A beantwoord worden. Of straks na afloop kunnen we dat ook mondeling beantwoorden. Dankjewel Iris. Yes, graag gedaan. Thank you. Oké, Iris had het al aangegeven. We hebben ook de mogelijkheid voor studentenwoning via je onderwijsinstellingen. Het is met name voor non-Dutch international students. En dat is gelijk de uitdaging. Onze studenten vallen daar vaak buiten. Maar we zijn de laatste tijd in gesprek geweest met een aantal instellingen. En sommigen zijn bereid geweest om een beleid hierop aan te passen, dat onze studenten vanuit Aruba ook in aanmerking kunnen komen voor die kamers. Maar nogmaals, het geldt niet voor alle instellingen. Dus het is maar een bepaald aantal instellingen waar je voor een kamer in aanmerking kunt komen via je instelling. En soms is het ook uitsluitend voor buitenlandse studenten van Engelstalige studies. En dat varieert ook sterk per instelling en zelfs binnen de instelling kan dat per opleiding variëren. Het zijn short-stay kamers, dus voor 6 maanden, maximaal een jaar. En de meeste zijn gemeubileerd. Dus het is niet een kamer voor de duur van je studie. Dus hou daar rekening mee. Deze zijn de instellingen waar we bevestiging van hebben ontvangen dat onze studenten uit Aruba in aanmerking komen voor een short-stay kamer. Dus Fontys Hogescholen, dat geldt voor Tilburg, Eindhoven. Met name Tilburg en Eindhoven. Hans Hogeschool in Groningen sinds afgelopen jaar. NHL Stende in Leeuwarden. Universiteit Utrecht. En dan geldt het alleen tot nu toe voor de Engelstalige studies. Dus de studenten die voor de Engelstalige studies kiezen. En de Haas Hogeschool. De Haas Hogeschool kent geen beperkingen. De studenten kunnen zich aanmelden voor een kamer. Maar het aanbod is beperkt. Ze kunnen geen kamer garanderen. Dus je kunt je aanmelden hiervoor. Maar het is op basis van first come, first serve. En ook op basis van of je voldoet aan de verschillende criteria van de instellingen. We hebben een filmpje van Universiteit Utrecht. Die ook advies geeft over, speciaal aan studenten uit het buitenland. We gaan er even naar kijken. Planning to study at Utrecht University? Great! But beware, finding a room in Utrecht is difficult. Why? Unlike what you might be used to, Dutch universities don't own student housing. We reserve accommodation with housing providers, but this is limited. Most students find a room on their own, so you'll be competing with Dutch and international students. If you're not prepared, you could end up with no place to stay. Adventurous? Maybe, but mostly just very stressful. Okay, here's some tips. Start searching now, even if you haven't been admitted. It can take months to find a room. Use your network. Online platforms, social media, agencies. Put yourself out there. And if possible, arrive early. Tenants often look for roommates on social media and invite the candidates to group viewings. Skype is an option, but attending really helps. And don't be picky. Consider a temporary solution at first. Also, broaden your search. Holland is tiny, so surrounding towns are just a bike ride away. Rain, wind, or snow, Dutchie's bike. And finally, be persistent. Already responded to 10 ads. It's just the beginning. Don't be discouraged, just keep on trying. So, in a nutshell, be prepared, start early, and maximize your chances. If you have any questions, let us know. Check out uu.nl/housing for more tips and information. Ja, goede tips van Universiteit Utrecht.
Ze verwijzen naar hun speciale pagina over housing voor internationale studenten. De meeste onderwijsinstellingen hebben zo'n pagina waar ze informatie verschaffen over huisvesting en wat de regels zijn en wat er van toepassing is voor de verschillende groepen. Dus ik zou zeggen, oriënteer je goed op de websites ook. En als je vragen hebt, vooral of je daarvoor in aanmerking kunt komen, stuur een mail. Of er is tegenwoordig ook een optie via de chat of beeldbellen. Om je vragen te stellen, zodat je dan niet automatisch vanuit gaat dat je wel in aanmerking komt en straks voor verrassingen komt te staan. Dus je moet je heel goed informeren. De voordelen en nadelen op een rij van een woning via onderwijsinstellingen. Het voordeel is dat ze vaak gemeubileerd zijn. Dus je komt aan en je hebt in principe, je kunt zo in je woning verblijven. Opbouwen van inschrijftijd via woningcorporatie blijft gewoon door indien je daar ingeschreven staat. Dus de inschrijftijd loopt gewoon door. Dat is een voordeel voor als je straks eruit moet en dan wel een vaste kamer moet hebben. Nadeel, studenten uit Aruba komen niet altijd in aanmerking zoals al eerder gezegd. Dit is afhankelijk van het beleid van de school. Aantal shortstay-kamers is ook beperkt. Dus het is niet dat ze oneindig kamers hebben. De onderwijsinstelling biedt geen garanties. Het is voor bepaalde tijd. En je zit vast aan het contract voor 1 jaar. Dus je kunt niet tussentijd opzeggen, want dan zit je met de kosten. Dus dat is wel een aandachtspunt. Want stel dat je in de loop van het jaar een andere woonruimte hebt gekregen, dan zit je wel een aantal maanden met die dubbele lasten. Dus dan zit je met de shortstay-kamer en de huur die je moet betalen aan je nieuwe woning. Dus dat moet je heel goed gaan plannen. Oké, woonruimte via makelaar of bemiddelingsbureau. Dat is optie nummer 3. Dat is via de commerciële sector. Dat is vaak voor studenten die, of een koppel die samen wil komen om te studeren. Die willen graag samenwonen. Of studenten die graag met vrienden willen wonen, etc. We krijgen daar heel vaak vragen over. Maar nogmaals, dat is helemaal aan de commerciële sector. Dus je moet echt via makelaar of bemiddelingsbureau gaan zoeken. Als dat jouw voorkeur is, of als dat jouw wens is. Je hoort het al, de commerciële sector betekent automatisch hogere huurkosten. En vaak, omdat je student bent en van ver komt, vragen ze inkomensverklaring en garantie van de ouders. En bij inkomensverklaring is het soms lastig, want dan willen ze een inkomensverklaring van iemand die hier inkomen heeft, woont en werkt in Nederland. En dan wordt het lastig. Stel dat je ouders garant willen staan voor jou. En nogmaals, DUO, de studiefinanciering, wordt niet als inkomen beschouwd. Dus het moet echt iemand zijn met in loondienst. Er zijn vaak ook andere kosten mee gemoeid, dus bemiddelingskosten, et cetera. Dus ja, samenvattend, je bent er altijd duurder uit via makelaars en bemiddelingsbureaus. En een voordeel is wel, oké, je hebt niet te maken met inschrijftijd, loting of hospiteren. En ze hebben aanbod van verschillende typen woningen. Dus kamer, studio, appartement, you name it. Maar, nogmaals, je zit met hogere kosten. Ze vragen voor garantie van de ouders vaak. En aanbod is ook vrij beperkt in piekperiodes, zoals het begin van het studiejaar. Het is niet zo dat zij hebben ook te maken met de grote vraag als je in juli, augustus aankomt. En een laatste punt is, huurbescherming is afhankelijk van prijzen en voorwaarden van contract. Dus zodra je in de commerciële sector zit en boven een bepaalde huurprijs zit, dan moet je heel goed uitkijken wat de voorwaarden zijn in het contract en wat jouw rechten zijn. Dat is via ik ga even terug. Wij zijn heel terughoudend met het adviseren of het aanbevelen van een bepaalde makelaar of bemiddelingsbureau, omdat ze juist ook op de commerciële sector opereren. Dus wij kunnen niet zomaar
een bedrijf promoten. We hebben wel bepaalde makelaars waar we contact mee hebben. En in het verleden ook goede ervaring hebben gehad. Of bepaalde studenten daar goede ervaring hebben gehad. Maar nogmaals, wij kunnen niet verantwoordelijk staan voor de service, voor de voorwaarden, etc. Dus vandaar dat we ook heel terughoudend zijn met het aanbevelen van commerciële partijen. Woonruimte via particuliere aanbieder, dat is optie 4. Dat is ook op de commerciële sector, maar dat zijn vaak dus niet per se een makelaar of een bemiddelingsbureau, maar dat zijn gewoon mensen die over een woonruimte beschikken of een kamer beschikken, die zelf de eigenaar zijn en die kamer of woonruimte dan willen verhuren. Ze bieden het aan via online platforms, via Facebook groups, advertenties online, you name it. Dus, maar dan heb je echt te maken met vaak met de eigenaar zelf of de beheerder zelf. Voor online platforms moet je vaak een account aanmaken. En voor die bekende platforms zijn er wel inschrijfkosten. De bekendste platform is kamernet.nl. Het filmpje aan het begin dat jij zag met die hele gekke bedragen van €800 voor een kamer van 9 vierkante meter. Nou, dat stond bijvoorbeeld op Kamernet. Dat zijn allemaal mensen die een kamer aanbieden. Naast Kamernet heb je ook andere platforms zoals Rooming en Kamertje.nl. Maar dit is niet via een woningcorporatie en ook niet via instelling. Dat zijn gewoon mensen die woonruimte aanbieden. Je hebt ook Facebook groups. Veel studenten zoeken ook op de online Facebook groups. Bijvoorbeeld Kamer in Amsterdam, Kamer in Utrecht, you name it. Het zijn er heel veel waar je op kunt zoeken. Voordeel is, kamers zijn per direct of voor korte termijn beschikbaar. Het is niet op basis van inschrijftijd of waar dan ook. Informatieaanbod is vaak ook vrij toegankelijk, behalve voor de platforms waar je moet inschrijven. De nadelen, over algemeen dure kamers. Er is wel een risico voor scammers, want er zijn ook scammers actief helaas op deze platforms. Het is tijdrovend. Straks zul je ook de huidige studenten aan het woord horen die via dit soort platforms aan een kamer zijn gekomen uiteindelijk. Maar je moet heel veel tijd hierin steken, want je moet heel veel mailtjes sturen, heel veel berichten sturen, et cetera. En je bent er continu mee bezig. En dan nog een nadeel, er komen heel veel reacties op de aangeboden kamers, dus er wordt ook geselecteerd. Dus jij bent niet de enige die op een kamer of een woonruimte reageert. Red flags. Helaas hebben de studenten uit Aruba hier ook mee te maken. We hebben afgelopen jaar gelukkig geen incidenten gehad, naar mijn weten. Maar de jaren daarvoor hebben we wel een aantal gevallen gehad van studenten die zijn gescamd op Aruba door aanbieders hier in Nederland. Of die doen zich voor alsof ze aanbieders in Nederland zijn. Dus wees alert. Wees alert. En dit zijn een aantal red flags waar je voor moet uitkijken. Als je bezig bent op die online platforms en stel dat je een kamer ziet en ze verzoeken of eisen dat je een geldbedrag alvast wordt overgemaakt, dan is dat zeker een red flag. Dat moet je zeker niet doen. En zeker niet als er geen sprake is van een contract of wat dan ook. Soms zie je ook praktijken waarbij scammers vragen om het geld te storten naar een bankrekening buiten Nederland. Vooral Duitsland en Engeland zien we vaak. Als je dat merkt, moet dat gelijk ook een red flag zijn. Soms zie je ook de naam van de persoon of instantie waarmee je hebt gedeeld, waarmee je in een gesprek bent geweest over de kamer, niet overeenkomt met de gegevens van de bankrekening waar je het geld moet storten. Dat is ook een red flag, dus wees daar heel alert voor. En er wordt geen mogelijkheid, of wordt zelfs geweigerd om de kans aan te bieden om de kamer te bezichtigen. Dus zorg altijd, zeker als je met een particuliere aanbieder te maken hebt,
Dat je een familielid of een kennis hier in Nederland hebt, iemand die je vertrouwt, die de kamer even kan bezichtigen om te verifiëren of te bevestigen dat die kamer daadwerkelijk bestaat. Want helaas hebben wij gevallen gehad van kamers die uiteindelijk gewoon, waren gewoon ghost kamers, helaas. Dus de tips, blijf alert, vraag altijd naar referenties en advies, mensen die hier ervaring mee hebben, huidige studenten bijvoorbeeld, mentoren. En neem de informatie en de voorwaarden in het contract heel goed door voordat je overgaat tot ondertekening of het overmaken van geld. Ik zag ook een vraag over woonruimte of inwonen via bij familie, vrienden, kennissen. We zien dat ook gebeuren bij studenten die in Nederland familie hebben. Of via vrienden of kennissen van de ouders aan een kamer komen. Het is mogelijk als ze daar officiële toestemming voor geven. Dus dat je bij hun inwoont of dat je een kamer of een woonruimte huurt. Het kan tijdelijk zijn of voor onbepaalde tijd. Maar wat wel heel belangrijk is, om altijd na te vragen en een bevestiging hiervoor te hebben dat je je mag inschrijven op het adres bij de gemeente. Als dit niet het geval is, dan is dit niet een optie. Aangezien je dan niet officieel kunt vestigen in Nederland. Maak hele goede afspraken, het liefst schriftelijk, om onduidelijkheden en frustraties en problemen te voorkomen. Dus een voordeel is wel, je hebt hulp van familie, vrienden. Je hebt gegarandeerde woonruimte bij aankomst in Nederland. Nadeel is ja, minder privacy of autonomie in geval van inwoning. En in alle gevallen is niet in alle gevallen mogelijk om het op adres, om het in te schrijven bij de gemeente op het adres. Dus dit is heel cruciaal om hier een bevestiging van te krijgen. Yes. Ik had het al aangekondigd, we hebben ook een aantal huidige studenten aan het woord over hun ervaring met het vinden van huisvestingen hier in Nederland. We gaan even naar het filmpje. Honestamente, minha comissa base lá com buscamento de casa na Holanda, tem motivo minuto em casa para uma chega Holanda. Então, me assigno a privar 10 diferentes websites que me será paga para não, para assim buscar casa, assim não mesmo não há. Me atoma contato com o Stichting Huisvesting in Utrecht, não ajuda-me com outro website que ajuda-me com casa. Depois de lunes me alogra um casa. Pues minha recomendação na tour heen tá, na tour estudante não tem Holanda hora aqui tá, para começar na hora, passou é também um pouco difícil para pagar casa. Met de baan na leven ding studentenwoning die duo mes. Kamer aqui mahanyele riba website ko yama room.nl. Room.nl ta di diferente website van kung sa aplicar riba je ora mitata na Aruba. Room.nl ta website ko bota paga €35 viaje per. E a website mostrava diferente aanbod die kamers ng kuting na Holanda para estudiante. A website aqui trabalha com par de status só, dus met de advice cada estudante para check qual website está behoort na boa stad. A website aqui trabalha mais tempo boting ingeschreven, mais grande botjang staat para ganhar kamer. Para mim como bem Holanda, me check Facebook en dan diferente grupo nang kubo por ganhar diferente kamer. Me a reagir para kasi tour e hope di nang avisar-me como na por sobre me tot leu. Pero me hanya si caso para 6 lunas, anto eu na februário me estou buscar algo outro. Na februário me achei que eu website que chama SSH, esse é website que eu me inscrevi na GL, anto me tot inscrevi caba na essay desde V5. Paso inang wachtij te conta. Se botar mais largo inscrevi, mais lihe botar hanya cas. Anto assim não vim para hanya cas e recebi conselho também tá para toerinos se você interessado bij Utrecht, Rotterdam of Tilburg, schrijf hem eens in. Even se você não seguro, schrijf hem eens in, para sobre que eu wacht tot tarde. Hope. Que tudo mais foi para a minha câmera. No meu caso, uma comissão tomou contato com o estudante na Universidade de Banda da Haag Kamer, mas check na wat ik na Haag. Anto na Den Haag, tinha website que chama room.nl. Anto website aqui provee hope kamer nam, e studio nam, para estudanten nam que vêm na Den Haag.
De meu caso, mas schrijven in een en de man. Dus we zijn ook meer Holanda, maar hij heeft een studio in de kamer. We zaken scholen também te probeer studio não, para aia, para international students. Dus we zullen ook check qua school bus banhando, waar ze também te probeer kamer te bolso. Kiko melo conseja estudiante nang kuta viendo kinana y buscando pa apartment, a melo conseja nang pa wak di trempang, depende que estado você banhando, se você banhando estado hobby mais druk, para começar de trempang e buscar bo huisvesting at least ano por mês, paso ting kos ko bo se sign up ita tara mane ano pa boque da rebelista dus. A melo conseja estudiante começar de trempang iwakas, iwak também manikong leu eta de escola e se me se toma bus do dia ou se me se corre mais quanto minuto ele dura para ir à escola. Muita quer para a aqui, você cursa e da roupa difícil para ganhar casa, apartamento na Holanda. E sabe da roupa verdade. Então é muito importante para bisa você que sign up de viajar na room.nl. Room.nl te conta para certo status só, pero é muito importante para se você quer estudar na Holanda, você inscreve para roupa tempo, para mais largo você inscrever, mas o chance você tem para botar primeiro na lista, então se não você um campo roupa mais ligeiro. Então overal a nós de Caribe, tá ganhando vorang, é hora é importante para você inscrever mais tempo. Huisvesting. Dus de meu caso, door die circunstância na personal, a comecei a buscar kamer op laat, super laat. Não só para over die online e-mail, para me conhecer um pouco bem Holanda. Dus você está demasiado, você está super laat. Hoop laat. Dus oké, lo que me hace também a buscar de diferente website, diferente website, de a noite para 12 largo te hora como haya algo. E na delta, que haya pero está super caro. Anto é exclusivo, dus me tenho que pagar água corrente tudo custa em mês. E outro nadel tá, se você cos lá, tá que tem uma chance de você reagir bem câmera, tem gente pico gente que também a reagir bem mesmo câmera que a reagir bem a walkie, dus bota cai, hopi, bo chance hopi chiquito que bota bem câmera, dus começa a vanaf a walkie, busca a câmera nang schrijf in de website nang. Trouwens, nang poster iba website di Aruba Learning, dus mita kere ku bolo po haya kamer, dus si bo schrijven di alvast. Yes, dat waren een aantal van onze huidige studenten uit Aruba aan het woord over hun eigen ervaring met het vinden van een kamer of woonruimte. En ook tips, adviezen voor jullie. Heel mooi om ook hun verhalen te horen. Ik moet even Iris verontschuldigen. Ze heeft andere verplichting. Dus ze kon tot 9 uur vanavond hier in Nederland bij ons zijn. We hebben straks een aantal mentoren die ook aanwezig zullen zijn. We kunnen in principe, als jullie dat fijn vinden, ook Papiamento verder gaan. De slides zullen in het Nederlands zijn. De overige slides die we nog moeten behandelen. Maar we gaan het verder tweetalig doen. Do's en don'ts. Wat is belangrijk? Tijdig inschrijven. Dus op tijd inschrijven. Wij adviseren ruim een jaar, of liefst 2 jaar van tevoren. Nou, we zijn in december, dus voor de aankomende groep wordt het lastig. Maar vanavond, uiterlijk vanavond moet je inschrijven indien je dat nog niet hebt gedaan. Wees alert, neem alles goed door. Zoals al eerder aangegeven, er gelden verschillende regels, procedures, etc. afhankelijk van de aanbieder of de studiestad. Dus dat moet je heel goed weten. Kijk ook buiten je studiestad in nabijgelegen steden of dorpen. Veel mensen willen per se in de studiestad wonen. Maar iets verderop is het vaak makkelijker om aan een kamer of woonruimte te vinden. Benader familie, vrienden die je hebt in Nederland voor advies en hulp. En zeker voor zelfstandige woningen.
check als je in aanmerking kunt komen voor huurtoeslag, want dat scheelt heel veel in de kosten. Dus dat is zeker handig. En studenten uit Aruba, als je 18 jaar of ouder bent en je hebt een zelfstandige woonruimte, zeker degene die je kunt krijgen via de woningcorporaties, daar kun je huurtoeslag voor krijgen. Wat je zeker niet moet doen, is actie blijven uitstellen. Je moet op een gegeven moment gewoon een knoop doorhakken en actie ondernemen. Iets anders is ook wat we zien is aankomende studenten zijn heel vaak kieskeurig. Don't be picky, alsjeblieft. Begin klein en eenvoudig en eenmaal in Nederland kun je je verder oriënteren. Dus het is heel belangrijk we weten dat jullie bepaalde verwachtingen hebben. We weten dat aankomende studenten vaak een bepaalde dingen gewend zijn. Op Aruba, eigen badkamer, eigen keuken, etc. Maar je moet gewoon openstaan voor de mogelijkheden die hier worden aangeboden. En een andere valkuil, wat een van de huidige studenten ook had aangegeven. Als je actie blijft uitstellen en te laat begint met het regelen van de kamer, krijg je helaas te maken met een hele dure kamer. Dus je moet heel goed uitkijken dat je niet een te dure kamer neemt. Want straks gaat al je studiefinanciering naar huur. En dat is zonde. Daar heb je geen geld over om mee te leven. Dus je moet heel goed checken hoeveel je inkomsten per maand zijn. Studiefinanciering. Stel dat je ook Aruba-lening erbij hebt. Wat zijn je inkomsten? En op basis daarvan moet je een maximaal budget bepalen, ook rekening houdend met de andere kosten die je hebt. Wij kunnen moeilijk aangeven wat de maximale huurprijs moet zijn voor iemand, maar we zeggen altijd, ga niet boven de 600, 700 zitten. Zeker niet als je geen huurtoeslag kunt krijgen, want dan heeft het echt geen zin. Dan kom je echt in geldnood op een gegeven moment. Oké. Nou, informatiebronnen. Naast dit webinar hebben wij ook de informatie per regio op de pagina Studia na Holanda op de website ea.aw. We hebben, zoals aangegeven, per regio, dit is de informatie wat door de mentoren zelf is samengesteld. Je kunt zien hier informatie voor de regio Amsterdam, Diemen, Almere, Haarlem. Voor regio Den Haag, Rotterdam, you name it. En daarin heb je echt specifieke informatie over de regionale aanbieders. En ook de relevante links en websites waar je kunt aanmelden. Dus ik zou zeggen, ga gelijk een kijkje nemen. We hebben 4 mentoren met ons vanavond. Als je nog vragen hebt naar aanleiding van de informatie wat op de website staat, kun je altijd contact opnemen met de mentoren. En hier laat ik de contactgegevens even zien en ook de regioverdeling. Welke zijn de mentoren voor de verschillende studiesteden. Ik wil vragen of de mentoren even de camera's en de microfoons aan willen zetten. Om zich even voor te stellen. Aha. Boa noite, feliz noite, collega's. Igualmente, dank je, James. Ja. We hebben, ik mis nog Lourdes. Lourdes zit op Aruba. Mi camera non accende. Oh jee, even La mia kijken. We gaan het nog een keer proberen. Yes. Bom, niet te Nog stoppen, een keer slice proberen. dan raden. Ja, het is Voci. Oké. Ja, basta mi mes portava, toch? Ainda não, vamos ver se. Boa noite, colegas. Leuk que você join us hoje. Nós temos 8 mentoren conosco hoje noite. Nós temos uma hobby informação, mas a informação é hobby general. Dus het está mais bem over die kijken de diferente opções, etc. Pero claro, você tem opção de que você tem informação de que está van toepassing para você regio dan specifiek. Ik quero dar even oportunidade para voorstelronde. Dus ik quero começar com o colega Juraima. Boa noite, James e colega Naí.
door de studenten major in Aruba. En met de Jurijn Henriquez en met de mentor die regio Arnhem, Nijmegen en Wageningen. En toen macabre die waren bij Q&A, kon die pergunta over die Arnhem. Dus Arnhem en Nijmegen, de studentenhuisvesting de SSAN. Importante para schrijven mes in. SSAN door het systeem die loting. Sinds dit jaar. Dus ja, zij het systeem wat beschrijven mes in, provoken op lood. Commissaris wat een bewijsje inschrijven como studenten. Dus ze zijn echt op het moment dat ingeschreven ergens naar een studieinstelling. Dus ze zijn het ongeveer na juli. Dus ze zijn het important SSAN met de benadruk. Pablo Kamer via media die Facebook, otro media maneira Kamernet, Room, Lugano, ja, worden nombrado em presentação à noite. Sim, correto. Por bem como bij outra mentoren dan, já que nós estamos bezig com Arnhem, com Nijmegen, e a capaz aqui, Hogeschool Arnhem en Nijmegen também por uma câmara dan disponível, é short stay câmaras, mas não sabia. Die indicação que sai também tem caso acaba a também ou nós não há a confirmação ainda? Não há a confirmação ainda para o qual que me sata que os estudantes não correm a câmara para 6 lunas, que short stay ela wordt verlengd para 6 lunas. Dus zij kan men portar a possibilidade assim, não também door die corona maatregelen portar que eigenlijk te bieden met die possibiliteit voor 10 câmara para studenten, maar a mim não gaat er vanuit je cijfers, want concurreren natuurlijk com international studenten. Correto. Dus ja, het is een situatie aparte aan je eigenlijk, dus dus ik wacht af komen outra aan. Correto. Zie je nog een bevestiging die zij in. Juist. Oké. Dank je, Joraima. Ik quero laga Shahaira introduzir sobre esse rato. Shahaira, seu microfone não está trabalhando. Even kijken hoor. Dan testa o rato. Segundo nós temos um pouco problema com o microfone. Oh! Um dia mais. A você? Não. Nós não escutamos a Shahaira. Está escutando? Aha! Sim. Hope leu. Mas está papel de que duro. Não. Welkom, Shahaira. Bij James, dank je aan benoemd collega's lang. Ik ga met toe is naar de base voor een webinar maior lang e também na tour estudiante não está base está preparando na mês para vir estudar na Holanda, quizás outro ano ou ano seguinte, mas eu tomo nota agora de Ibrah. O James passa com todo o estudante que geeft aan voor dan in 2021 en andere 2022. Sim. Met de mentor die Den Haag. Dus minha sócia tem pergunta para mim. Se caminha me tem cobiça aí que acaba de passar dos estudantes na maioria de estudantes na high acaba via room. Dus ik ben heel contente com isso. Correto. Aqui está inderdaad schrijven mes hoping trempang in para komen in aanmerking die kamers na te hopen leuk zeker die Haagse vooral personen die we studeren na Haagse hogeschool. De kamer dat echt wat de Wimby vakantie die Kurati die school maar nee. Ja, echt om de hoek. En kamers dan best wel ja netjes aan te haaien. Seguro. Nou, me digo bisa para Den Haag, último 2 anos nós está hallando boa comparação de ambos duo com a plataforma Room, como também a Haagse Hogeschool, não? Pensando que a Hoop Pilat, quando nós logo inscrevi na Room na tempo, tem par de estudantes que também há a câmara via Haagse, não? Dan ga je short stay, maar ze houden rekening zien, omdat ik paga €250 para por aplicar ora para kamer também via Room, com short stay de ano via de Haagse Hogeschool. Sim. Je zei dat men bemiddelingskosten com Haagse tapidioring. Precies, sim. Ok, alright. Me nota ook pergunta ainda específico para Den Haag, por estar onde isso não está bem. Me quero dar uma oportunidade na colega Swinda para introduzir isso mesmo.
Boa noite, James. Dank je pela oportunidade aqui. E boa noite também na turma maior e leerlingen não. E outra pessoa não que está escutando. E dank je na senhora Visser também. So, informação que a bordo do nada está op duidelijk. E me te keren que está bij worden punir ba a website de ea.w. So je moet je dan pas back of zo'n que te interessar, maior não também. Dat is zeer duidelijk. Tocante à huisvesting, bom, a meeting dos provincies com diferentes steden. Dus meeting te maken die als ik hobby studentenhuisvestingsbureaus e com scholen. E aí aqui meeting bisa com coisa bij hobby bom com de câmara. Tudo moet je dan tot in câmara, no momento que não estava aqui não. Pero sei dat dankzij, wordt dat dankzij door de corona também, que nós hebben hobby como dice, medewerking die scholen, vooral vond die zulke scholen. Voor de rest, die bouwvereniging, woningcorporatie al wel naar Breda. Voor de rest met die bisa, bijvoorbeeld naar Maastricht, moet je dan naar wat in een kamer, naar mes regelen te kosten, dus berichten dan kunnen ze doen aan je passa, en moet je naar de catch bom. Het is hobby bom, maar ja, het is toch een esfuerzo grande para wordt gemotiveerd para kiezen voor een studie, para kiezen voor een stad. Wordt in die wak, nota is zo. Wordt in die llega Hollanda en vamos ser een dak op cabeça. Dus hoe kom ik daar nou aan? Een kamerstudio. Dus wordt in die echt gaan zien, lo que te worden na informatie die directie onderwijs, die Aruba huis voornamelijk. Die mentoren, ik koos meeste por logra. Basta botar hasi lo que está afgesproken e botar trempang. E a mim, de minha região, a mim bisa zorg voor botar ingeschreven via studentenhuisvesting. So, se não botar trata agora com woningcorporatie, botar contract, e kosten erbij hobbybom. Agora que nós temos, bijvoorbeeld, um grupo que está vindo na januari. Toevallig hoorde James met een papje over scammers. Met je gevallen zijn aqui. Dat hobby jammer. Jammer. Maar jornang alogra die blokkeer. Toch cuenta con mana placa, pero na logra die blokkeren zij. Muchas gracias. Maar ja, gegevens die estudianten, su kopie die paspoort, worden toch wel doorgegeven. Ja. Maar ja, er zit een perco bopotin. Pero mita hace una apelación hobby grande, los estudiantes si botin pregunta que cosne acercarnos y zorg echt manier ahora bisa ahora aquí inscribir ahora aquí si bono inscribir ainda no guarda 1 de januari, dezembro tá em momento eigenlijk acaba um beetje laat, pero no tem outro way. E também me quero dirigir bericht naar aqui para escola na Aruba of maior não também, sunam que também outro ano, ano depois, na 22, inscrevi de agora aqui. E na Holanda, vou inscrever, so ik keuze hobby viajar também na Holanda, toch? Inscrever na diferentes steden. Het is echt waard om investering para inscrever na 3-4 steden. Tem hora que inschrijven não gratis, studentenhuisvesting. E se você inscrever na outra stichting em que lugar, que te kost een placa, het is worth. Echt, isso aí tá bom investering que botin, para ora boiega, mas não tem dolor de cabeça. Dus isso aí tá lo que com me pobisa ora aqui e se você pergunta não queda estoque com já me não sei, e se é mentor bisabo assim algo, botin me cumpre. Não tem. Isso aí tá coisa, se começa a suceder. Bom, nós estamos dando conselho e me querer que a própria responsabilidade do estudante e de maior, né? Pero nós está conta se que o conselho não está dando está word opgevolgd, não? Dus senão é também difícil para nós seguir guia. Sim, isso está hobby difícil. Isso ainda nós temos uma pergunta aqui não. Mensora, aunque tem hobby informação de artigo não que nos mostra, dus riba ea.w. Studia na Holanda, botahaya per regio informação de 4 websites para cada stad, etc. Por clicar em links na mensura e buscar informação. Mas me dá aqui não, que tem meu website não para Breda, tá agora perguntar aqui não. Wel,
inscribie naar klikvoorkamers.nl. Klikvoorkamers. Klikvoorkamers.nl. Zij te baas in Breda. Het is gratis inschrijven trouwens. Oké. I tineta met Tilburg. Dus dat website pa Tilburg i Breda. Bijvoorbeeld ook kies Breda of Tilburg. Bijvoorbeeld si boka hij een kamer die Stichting Alwel. Bom is dit ingeschreven naar Klikvoorkamers. Boka hij een kamer aangeboden. En toen wordt een keer daar ingeschreven. En je dus wordt een salie kamer. Ja, bo bouw op, bo inschrijving. Dus zij dat hoop interessant. Oké. Wanneer we worden explicaat aan mijn wat ding gegevens dan James te doen. Ik wat bouw op Asina Eitambi. Dus Breda klikvoorkamers.nl. E mesmo uma outra pergunta que dá esse website, aunque na polícia back para reportar se o pode mencionar quais não mais conheci e mais betrouwbaar para Maastricht com Heerlen. Wel, ik ja die maar doen maar Maastricht, Maastrichthousing.com. Maastrichthousing.com, dat echt het versie een lange inschrijftijd. Dus als je al bang komt als je de space, maar pon het aan van Maastricht, wordt prohousing.nl, dus pro-housing.nl, meteen die housingcompany.nl en door mghousing.nl. E base está maastrichthousing.nl. E tudo isso aqui não tá tem artigo que agora publiquei aqui, right? Swinda? Sim. Die gegevens niet. Die bouwvereniging daarbij bijvoorbeeld woon.nl. Even kijken, dat wat ding daarbij naar Heerlen, dat wat ding wsdevoorzorg.nl. Dus check je gegevens in boom, vooral Maastricht. Eigenlijk moet je dan nossa preferaban biba na Maastricht. So setart ku Heerlen not gelei e sino natan so. Mas setart ku Heerlen. Nós não tem hopi estudante rubiano na Heerlen ku setart. Nou, once a while beton haya binnen zoveel jaren. Maar in Maastricht een hele gezellige stad. Ja. Dus ja, wat wil je nog meer? Ook bij Duitsland, België, bon, en tempo pero in normale tijden. Wat toch mogelijkheden in banen, hobby gezellige stad, internationale stad. Het is echt gezellig. Dank je, Swinda. Hoje que tem mais pergunta, mas laga eu quero dar uma oportunidade a mentor Lourdes também para introduzir isso mês. Lourdes está na Dushi Aruba den calor. Lourdes vai lagar nós den frio aqui não. No, fresco llegar. Sí. Boa noite, James. Boa noite, colega mentora. Mayona, estudiante, boa tarde. Pois meu James avisa. Ayer me llega Aruba. Dus lo está disponível também via WhatsApp se Mayona, estudiante, que onde estuda está na comita mentor. Diz que me está mencionando. Não pode tomar contato comigo via WhatsApp. Dus para me contestar a pergunta, me também wax, me também assim voorlichting via Zoom. Já que me tá na Aruba, me ne cultura aí me tá assim, me vim Aruba na februari, me tá dando voorlichting. Me tá mentor de regio Amsterdam, qual tá inclui studiesteden Amsterdam, Haarlem, Alkmaar, Almere en Diemen. Dus eigenlijk voor de regio Noord-Holland. En met een mentor dan weer die regio, eigenlijk provincie Overijssel, Qualta, Enschede, met name Deventer en Zwolle. Per também de vez em quando estudiantes na também te Apeldoorn, bij studia também te caia orabo mi regio. Na Amsterdam, ja, lagami bisa, nós temos posição opi lujo, ja pa aia na largo com Amsterdam, so nós temos bom a palabração com woningbouwvereniging de Kei. Ja pa hopi aia acaba nós da ja como 20 containerwoningen, de zelfstandige woonunits van estudianten die Amsterdam, também estudianten die Haarlem. Onde ik huur toch pagabel van estudianten. Dus ik huur varia entre 5 en 50, pero bota je huurtoeslag. Dus ik huur bota je ongeveer €200 back per huurtoeslag. Coisa que é aí que nós mesmo bola bij Sinta na mesa bij onderhandel
sobre a que não pare com a passa que estudante não com bem não cumpre, deve ser não tudo que estranho mas para nós, para estudante não que também bem Amsterdam ou Haarlem para estudar, na me se inscrever na mais pronto que possível na studentenwoning web. Essa é vereiste de que para binding de aanmerken para containerwoning. Lo qual que passa também com um campus contract feito de que, dus essa é para entender studie feito na Holanda. Essa é de que. Sim. Miguel reaccionava sobre essa aí para verdade, hopi, nós temos que hopi duidelijk para estudante dan ku Aruba huis e mentoren não tá regla câmara para estudante, dus nós não tá responsável para regla câmara. De algum cidade nós tem bom contato não com algumas corporações caminha com não tá pôr câmara disponível para nós estudante não. Dus isso aí é muito importante para explicar isso aqui não tá para toda cidade, mas para alguma cidade só. Nós estamos urbando mais que nós por si para ampliar a possibilidade aqui, mas nogmaals, o estudante mesmo que é responsável, mas se quer informação específica de que está arreglo ou possibilidade de caso que Amsterdam é o mesmo que é mentor. E meneer James dona bolsa ave hopi informação. Me quer hopi importante para bolso, lo qual a mim mesmo quer pôr ênfase no budget, inscrever. Se você não inscrever ainda, inscrever mesmo que porta, inscrever na diferente websites e queda monitor a inscrição. Nós sinta guarda que quando lembra para trás quer que me chega câmara de mim mesmo sobre tur informação de James alaga acaba com difícil para estudante woning dus e para o qual que está enskede nós não tem echt woningbouwvereniging ja vluchtwonen tá particulier com ajuda mas nós tem boa experiência com commerciële vooral se você vai viver com outro. Dus dan oferecer como apartamento como 700 euro para duas pessoas que está hopi bonita, hopi redelijk. Voor de rest gewoon een website não com commercieel, semi-commercieel com a Kamernet. En to section também tem website. Dus e toda informação da poni dingen artikel não. Sim, pessoal. Mita wakting hopi pergunta aqui tem meu website para Utrecht, aqui tem meu website para Enschede. Tour is aqui para poder pegar para ea.w, busca estudia na Holanda e dan nós tem tour informação de cada estado, quatro meu websites, quatro websites que nós te recomendar. Mas agora aqui também está difícil para mencionar tour, pero tour informação tem na. E se a base de informação é, agora para caber nome dor, ou ainda para ter pergunta, até hora é por tomar contato com o mentor. Sim, toma contato conosco como mentor, nós sempre está willing para dar você toda a informação que está necessário. Sim. Me tem pergunta que não como que estel na tour mentor, está ponto aqui dan se Kamernet está betrouwbare website. Você tem experiência com Kamernet, que você pode recomendar? Sorry. No, tal vez. Quem vai provar? Lourdes? A mim experimentar com a Kamernet processo mais largo mesmo. Para reagir, não está tour hora, não está betrouwbaar. Maar Miami também com Kamer, com agora aangeboden, com não está existir. Dus sempre vamos lá a gente vai WAC. E James, é muito difícil, porque não está pedindo bem WAC, e se bom mês como estudante não está na Holanda, como não tem família, está muito difícil para ele. Sim. Ana, eu maak mezelf, ano passado, eu tinha estudante, eu estou aqui não, via Kamernet na kamer. Então, ora que ela vai, de maneira um beetje estranho, dus we vai começar um dia domingo bezichtigen, que está algo hobby in comum, dus não está algo que aqui na área de domingo vai bezichtigen com kamer. Ela vai com uma mulher, ela kan rond a firma, toevallig ela mandei para mim WAC e kamer. Dus op een gegeven moment hebben we samen domingo, ela toma contato de biacon, parce que minha mulher die começa a pagar de biacon 400 euro. Mas você não paga nada, porque você não tem contrato, não tem nada.
Dus uiteindelijk... Dus hij heeft die red flags dan kunnen we mentioneren. Precies. Então, op een gegeven moment, ja, maar meneer, ik heb dat bezig, maar kies abo, wat ik pagan, ik dat ik heb maanden zo, ik daarmee nunca no manda o BSN-nummer, nada, na nenhum outra persona. Dus er komt ze via paspoort, BSN-nummer, aan zijn bank een pasje, toeristinan. Dus op een gegeven moment, maar ja, meneer, inderdaad, ik hou het, ele disse que llama Frank, se caminha, ele disse não, ele llama Frans. Dus hij zei met een hobby, você tem hobby que dá, hoe is zij? Dus als assina, estudante aqui, ja, não apurva dus die scamming. Okay. Suíta também tem experiência? Bom, me tem mesmo experiência com maneira de ter de Jair e de Lourdes. Para mim, a mim livre não que tem nada a ver com Kamernet, para mim estudante não. So, você nunca quem te cara atrás de Kamernet. Het kan goed gaan, maar het kan zeer verkeerd gaan. En dat zei também, ja, mijn ervaring, dat we aan te tragen liever com echt studentenhuisvesting, com woningcorporaties, maar via die contract. Het is betaalbaar. Ik denk ora dat hij een kamer particulier via Kamernet, omdat o dono te bisabo mi não quer para pedir zorgtoeslag. Oh, sorry, huurtoeslag. Huurtoeslag, correcto. Zij te kosten com ora mi te pisa. Para que o assunto chega assim na lei que botinha vai check kamer via Kamernet. Correcto. Dus sempre número 1 da woningcorporatie. E se você não inscrever no tempo, você check onderwijsinstelling, maar in principe nós te recomendar op nummer 1 studentenwoningcorporatie. Sim. Papiando de huurtoeslag, nata punter que não kiko ta huurtoeslag en como bota bem na remarque para huurtoeslag. Quem pode explicar isso aí? Huurtoeslag een bijdrage que o governo te dá na tour, gente com entrada ta roupa bom. Para estudiantes, bom, você tem 18 anos, então a huur no mês de porta mais alto que 726 €. Então, você busca kamer, então para boa huurtoeslag, bom mês tem entrada, bom mês tem banho, bom mês por mês tem cozinha. Dus we hebben deel een kost, sim. Zelfstandige woning. Pero het is assim que você tem check toeslagen.nl of via belastingdienst.nl. En dan het is niet duidelijk wat het bedrag que we mag pedir huurtoeslag. We mag pedir que 18 anos, want agora é huur te massa bouw. Com 23 anos também, e ora huurt mais alto. Dus we tem check echt toeslagen.nl. Dan te doen een rekenvoorbeelden também. Dus check bom, kijk wat wij in een contract, kijk wat houdt in precies huur, que belastingdienst te bieden, tragen. Duidelijk. Sim, mas não dá para pedir cala huur, não dá para pedir com outra huur. Então, hora estão huur de 633, então hora vou pagar huurtoeslag pas, hora vou ter 23 anos. James, we pode doen een opmerking, kosten het hobby. Sim, me está contestando a pergunta que está tratando e me está, especialmente o Adriba dos gel. Ok. Dal vai isso, Ida. A mim tem dois assuntos que me quero trazer toch dilante. Estudanten não que também com you, e voornamelijk in moederstudenten não, e pode um gezin também. Se nós trabalhamos de huisvesting, e zij voelen outro sistema para bem na casa e tem hobby exigência também que ora bobin com you. E muito tem direito riba su câmara, dus tem diferente costas que spelen een rol e ora mama de hobby bij in casa, mama student também mas te preparar so mes hobby bom, mes te vem com hobby placa e bonota a câmara de studentenhuisvesting, dus é um problema grande. Bom, mas te vem com hobby placa mes, para você vai lugar grande para você you via makelaar. Verzekering, sim, não deve verzekering, não? Sim, a verzekering também tem uma rol, mas ja, zij pode explicar. Me quero recomendar todo estudante que tem overweeg para bem com pareja, que está overweeg para bem com you, que está overweeg para bem com huisdier, também me toca aqui dan. Maar please contact de mentor para o que precies daarvan toepassen. Dus trouwens nós dando informação a base de gemiddelde studenten. Se studente que também para estudar, não necessariamente tem pareja you of huisdier.
Pero una vez que você cai na categoria aqui, eu retrobeti importar outra regra não aplicar, então eu nos pouco hábito dar informação também que está Sim. aplicável nesse caso aí. Sim, se você recorda também que o you, você vai inscrever na escola, então, onde você vai a casa, o you você vai inscrever. Então, portanto, você vai casa de estado, que não te estudo estado. Você vai a escola, bijvoorbeeld Tilburg, vai a casa na Breda, o you te só na escola na Breda, se algo passa, hoe of wat. Dus we recorda que kinderbescherming também te kon checken assunto. Ja. Com te parar, verwaarloos, cultura coisa. Me quer agredir ponto só mais as vindas, vou ter razão para mencionar isso aqui, para sobre bem estudo com eu, nós quer para tu estudante, tu mama não está consciente, naturalmente não está importante que você siga uma opleiding, mas seja consciente que a vida que não vai ter roupa duro para você bem com eu. Bom, me que suinda bisa, bom, me se ribe escola, bom, para bisa awe me te falta les, ou les não com sa trimpan, les não cabalat, bom, por lagi muita gente errora na escola. Vooral zie wat in vooral bijvoorbeeld, is dat escuchame? Sim, nós estamos escutando. Vooral bijvoorbeeld na Haashogeschool, por exemplo, escola que ora estudianten não tem leste 8 uur naar boord. Sim. Dus orde normaal, hè? Dus ook natuurlijk door die online tamen aan die lessen laat voor jou naar de kaas, dus we kunnen nog assisteren naar school, omdat we de coronamaatregelen. Pero normaliter tien studenten que daarbij dat queda na school de nuevo de noite, dus se você tem daarbij of kinderdagverblijf of daarbij basisschool, maioria de scholen maximaal tot 2:15. E depois eu tenho regel PSO, portanto, tot maximaal de hora setor. E depois, se você está na escola, você tem opvang para o you, Sim. No, me quero, dank je per informatie in. Nogmaals, toe studenten que tem afwijkende situatie, please toma contato com nós para nós poder informação mais elaborada. Me tem alguma pergunta mais para mim que nós sluit af, so me tendo em conta também com o tempo. Me tawaka aqui na pergunta para Nijmegen, Juraima. Het lukt me niet om in te schrijven op sshn.nl, omdat ik nog geen 18 ben, denk ik. Ik vind dat jammer als dat het geval is, want dan moet ik tot 2021 wachten. Is er een advies? Klopt het, Kuti, een minimumleeftijd bij SSHN? Zo Misaku, bijvoorbeeld bij Otronang, het is minimaal 16, pero minus als die SSHN tiene op 18. E não pode imaginar, eu sei. Me tem pouco, se uma vaca pergunta, me tem pouco não tem deixar para mim, pero por não tem logo por outro motivo, pero. Ok. Lota bomba acercanos. Se por manda-nos screenshot of Kiko precies waar je vastloopt, nós tem contato com SSHN que por bemiddel também para assim para completar a inscrição. Porque é uma regra nova, não, James? Sim, pero aí caminho da minimal, nada papiando de minimal leeftijd yung caminho. Não. Recording, lezing tabay guardo of webinar que tabay guardo por online. Dus is aqui também tem pergunta over DJ. Me deu um rato se por inscrever sempre de kamer na gemeente of se bij een kamer via woningcoöperatie. Ja, dat klopt. Se você kamer via woningcoöperatie, sempre pode inscrever na adres. Dus não tem huurovereenkomst, não? Sim. Cubo huurovereenkomst. Wanneer dat in huurovereenkomst? Oké. Me quero pôr rato slides dan onde que tá dando vista riba Kiko nos tahasi e Kiko nos nota. Essa aqui tem contactgegevens dan die mentoren dan biamas para você ter. E-mailadres in ieder geval. Pero também riba nos website arubahuis.nl of ea.w, noem je telefoon também, com celular of vaste lijn, com por ting, com por contact en mentoren. Chispa é duidelijk para tu heen op jamas, que kunt ons rol e também rol de mentoren, que nós dando informação e consejo over die huisvesting na Holanda, nós dando voorlichting over die huisvesting, maneira awe kuta e caso per webinar. Nos te verwijst naar mogelijke aanbieders en nos tem algum bijzondere afspraken, wanneer ik met Lourdes aan mentionar, na de caso aqui na Amsterdam, Diemen, nos tem para Delft também e nos tem na Breda. Kiko precies afspraken na kita,
toma contacto com o mentor para assim não aqui que precisa kita encerrar. Pero nogmaals, cada estudante mesmo responsável para reglar na câmara. Kiko nos nota assim, nos nota busca e nos nota regla câmara para estudante, nos não por garantizar a câmara e tampouco nos nota vai bezichtig câmara para estudante. Nós dá a hopi petição de estudante dan com noti família of amistade aqui dan. Het is hoop difícil para Aruba Huis en mentoren bij bezichtigkamer. Dus please check se toch tem conhecido, amistade ou família que lo por bezichtigkamer, em caso que isso aqui está necessário. Pero nogmaals, via câmeras dan die woningcorporatie of instelling, op je viaja, nos podemos mandar portret, ou een portret of video, notas tu viaja necessário para bij bezichtiging. Bezichtiging is mais recomendável, ora te trata particuliere aanbieder. E, nogmaals, nos verwijst naar derde partijen, dus makelaars of bemiddelingsbureaus of woningcorporaties, pero nos nota para responsabel, niet per servicio, niet per condition die aanbieders naar AKI. Isso é muito importante para nos onderstrepen. Banda die EA.W, nos está referido aan estudianten na website die landelijke studentenvakbond, kuta organização kuta pa e pro estudiante aqui na Holanda, dan também tem um website caminha com nanting nanta vista completo de Kiko Tatur opção na kutin per regio e também estão a nível nacional. Página aqui tá lsvb.nl/kamer. E diz para ter vista, nos contactgegevens dan, onde we por tomar contato conosco. Vou mandar nosso e-mail na info@arubahuis.nl. Recém nós lançamos e-mail também studienahulanda@ea.w e nanta via de direção onde we stuur pergunta dan die studienahulanda te drenta e nanta passa dan para nós. E website dan onde vamos visitar também arubahuis.nl, que nós mesmo website onde tem alguma informação, pero website que nós te recomendar que tem informação mais ampla over die studienahulanda, dat is de ea.w/pages/Studia na Holanda. Nós estamos op Facebook e nós estamos op Instagram, onderwijs zaken naar Aruba Huis. Nós share constant. Please like nos e tira vista em dan, para sobre em dan também nós share hopi informação valioso culturgente. Esse aí tá o último slide, me toak a trove pergunta da onde po webback webinar aqui. Nós lo vai pôr informação aqui riba ea.aw. E nos laat notificação ora tá sinaleu riba nos Facebook e Instagram. Me quero dar uma oportunidade também para se quer agregar último curso, conselho, me te quer hope conselho word dar. E conselho de mais importante tá vai inscrever, mas nem que acaba com o webinar aqui não. Pero se quer dar último mensagem ou saludo, me quero dar uma oportunidade na Swinda. Sim. Tem ponto que uma novidade mencionamos, uma que dois viaja meio, minderjarigen. Or ons papel de huisvesting, não? Ou se quer ter kamer de bouwvereniging of studentenhuisvesting, dus wanneer agora aqui tem caso de SSHM, dus de WAC inderdaad se moet je lugar com 16, 17 jaar. Pero kost quer bisa, se estudante minderjarig bem Holanda, então o maior não bem regla KSP que não particulier of zelfstandig e não te logra. Pakiko, de sobre que é maior não está ingeschreven na Aruba, não por tumunkas riba não número para não you. Então esse é coisa que está sucedendo. Dus é hobby moeilijk. Preferível muito que também minderjarig que da Aruba. Ano. Vooral se está se ano te ano depois. Tem orang também hasta que 16 anos. Dus está heel moeilijk. Okay. E emocioneel também, emocioneel da opinião. Ja, nós temos vários minderjarigen qua dingen eigenlijk dan. E tem hopicos que komen bij kijken, como se worden reglar. Dus se te overweegt toch para bini, please, toma contato no tempo, para assim nós podemos dar informação também. De que o assunto então como se worden reglar, para ora bobin, mirando que o também minderjarig ainda e não está bevoegd ainda para reglar turcos por mês. Dank je Swinda, Swinda sua contribuição a demais mentoren. Tem qualquer último mensagem? No, solamente a mim que desejar tur estudiante e maior bom dia fiesta
Me saco da COVID, me mesa experiencia ook maar llega, como me está echt voorzichtig, pero passa duas de fiesta não, so outro ano você está na Holanda e sai tá full outro, porque agora você tem frio. Passa de fiesta na de frio. Então, é sunco me ter de me app me, nós para comer por me se dona mais informação. So na kuta bem Amsterdam. Enjoy the Aruba para nós. Aproveitar a comida na Aruba, mas também aproveitar mama não e estudante não aproveitar a comida na Aruba. Machado bom. Danke Lourdes e danke para tu me tempo para join us. Ok, de nada. Shahaira? Leu de Aruba, de minha banda também com minha persona, me tem por certo algum estudante acaba com a comissão hasi essay, como está aí hobby bom de não parte para tomar conta para informação vooral inderdaad op de huisvesting. Te ook in een totaal de 16 studenten die acercami, dus bos na obtien mijn e-mailadres, James Amonstrore, para também mijn telefoonnummer, bos na para hier die website die Aruba Huis, e também die mijn bana bos na foto me contact com minha persona, e me quer desejar bos na tour, inderdaad meneer Lourdes avisa feliz dia na di fiesta, e outro ano na augustus, nos está topo com bos na Akinana. Yes, danke Shahaira. Juraima? Nou, sluit me eens aan aan mijn collega's. Importante dat we echt bij schrijven mensen in voor busca kamer. Ik was die mais importante, boodschap die mais importante de hoje noite. E waar webinar net terug acaba de passar, último webinar não atoma lugar, dat hoop interessante, dat hoop importante para voorbereiding. Quero para a tecnologia está dando-nos voordeel que nós podemos estudantes na informação de maneira aqui. Dus zoeken op, ook worden gepost bij een website. Ga gewoon weer kijken. E pas feliz dia de fiesta. Mas danke Juraima. Danke natuurlijk collega que join us awe. Nós dando uma boa informação, verdade consejo para wakker back e tomar bom tempo para passar tudo coisa. E se a base de ser botem pergunta, nós tem. Nós tem para assim na contestar turbo pergunta não se nós mesmos portanto não disponível de informação nós não referimos portanto instância ou não rende que se lo por ajudar e contactgegevens estão via mais de mentoren tá riba ea.w e riba arubahuis.nl e riba tem e-mail e também número de telefone. Então apontando para o número de Lourdes aqui não, não mag bij buscar no website. Anterior não está será conhecido o website também de viaja. Okay. Então, passa feliz noite, boa tarde na Aruba, feliz dia de fiesta também de nos banda e Turcos bom tem uma seguinte oportunidade. E hope êxito com tua preparação. Dag. Dag.